In Oertrup zocht de organisatie van het NK Hutfietsen waarom op een slaggentoernooi. Juster Joert waard bij de amateurs vrouwen en Mali strijden om een Nederlandse titel. Het is de allereerste keer dat zo'n kampioenschap in Friesland houden wordt. Tot nooit een vreemd weekend formidabel kan we zeggen. We hebben prachtige mooie wedstrijden gehad. Er zit een lietsminpuntje bij dat we wat vuilpartijen hebben. Maar goed, in het heitst van de strijd wat het Nederlands kampioenschap is, gebeurt dat. Voor de rest, qua organisatie hebben we het alle goed van wandelen. En erin staan we het plenty in. Bij de junior vrouwen is het Anouk Rijf die de vermommerde titel vertrokken heeft. Door een afstand van 62,5 kilometer is ze de rapste. Nou, ik was nog nooit eerder in Friesland geweest, maar nou bij zo'n kampioenentrui ga ik er wel vaker komen, denk ik. Voor de middag stiert de 180 kilometer voor Mali op het programma. Maar een aantal opvallende namen, waaronder reetrieders Jorrit Bergsma en Sven Kramer. Maar bij de inschrijving is Bergsma nergens te bekennen en Kramer die het haast. Sven, hoe leuk is dit een NK in Friesland? Ja, prima toch? Ja, heeft zich vanmorgen al een tijdje niet gescoren en die zegt gewoon... Het deelnemersveld besteedt uit goed 160 Mali. Voor een aantal van Harden is het voor het eerst een thuiswedstrijd. Meestal is het ergens in het zuiden van het land. En nou, ik kom dat Friesland is heel veel mensen die uit de omgeving, die wensen je succes. Dat houdt jezelf ook weer extra kracht om weer uit te helpen. Omdat alles nevens de organisatie zo goed verroen is, bestaat de kans dat het NK-toernooi vaker in Friesland houden wordt. Ik denk dat Friesland qua wielersport ongelooflijk omhoog gaan is. Dat had natuurlijk met de meeste een paar goede toppers, maar ik met onze collega's uit Zusterveen. Nou, wij zijn erbij komen een aantal jaren waarom en wij doen ons best om de wielersport in Friesland een goed deel te zetten. De winst ging uiteindelijk naar Jondi Schmid uit Arnhem.